Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor slagerij, voor de natuur en de brandweer, etc. Met wie heb ik het genoegen? Ja, mijn naam is Peter Dresny. Ik ben slager van Schondijken. En ja, net zoals gezegd, hobby met de natuur, trekkers, brandweer, van allerlei dingen, genoeg te vertellen. Ja, maar eerst iets over jezelf. Waar ben je geboren, Peter? Ik ben Peter Dresny, ik woon in Schondijken, ik ben getrouwd in Marloes. Ik heb 3 kinderen en ik ben geboren in Oostburg. En, In Oostburg? Ja, we hebben 5 jaar in Brasses gewoond, vanaf 1977 in Schondijken. Ah, ja. Daarna ben ik gaan leren, ik heb slagervakschool gedaan en zo ook MTS gaan doen, maar dat is helaas niet zo ver gekomen. Oh. Ik ben de slagerschool afgedraaid. En zodoende ben ik 6,5 jaar weg geweest op Schondijken en dan heb ik een opleiding gevolgd bij slagerij van Dries in Aardenburg. En daarna ben ik teruggekomen naar Schondijken, ik was 22 jaar. Ik had net Marloes leren kennen en toen zijn we slagerij begonnen. Nou, Dus, ja, nou, we hebben een hele mooie foto van jouw werk. Laat maar even zien die foto. Kijk, daar staat hij trots, met de armen over elkaar. Vertel. Nou ja, dat is bij ons voor de winkel. Ik ben 33 jaar slager, waarvan 26 jaar voor mezelf. En er zijn heel veel foto's gemaakt. We zijn best wel een succesvol en dynamisch bedrijf. Ja. Daar ben ik best wel heel trots op. Want, we zijn natuurlijk uit de grote massa moeten komen met best wel veel concurrentie. En ik had een eigen visie. En de visie die ik 26 jaar geleden had, heb ik nog steeds. En echt gewoon een puur en eerlijk stuk vlees produceren met zo kort mogelijk bij het gevoel van mezelf. Wat ik wil uitdragen en zo puur mogelijk en ja, eerlijk is heerlijk. En vandaar dat ik ook een aantal dingen zelf ontwikkeld heb, rups. En daar zijn we ook de laatste tijd heel veel mee bezig. Ja, houd er even bij, ja. Dat zijn eigenlijk pure kruiden. Die zijn gewoon echt een beetje hoog houden zo, dat de camera kijk, voor op, ja, dat zit voor op even sperps, voor de honden naturaal erop. Ik heb een eigen kruidenmelange en dat is eigenlijk ontwikkeld met gluten en allergeenvrij. En waarom? Omdat de mensen steeds meer met allergieën te maken hebben. Dus we proberen eigenlijk ook maatschappelijk verantwoord te ondernemen. Ja. Dat voeren we ook in alles door in onze, de manier voor ons dieren, de footprint voor ons dieren. Ik weet als koeien zelf, dus in principe dat komt van eigen bedrijf. Ja. Daarnaast hebben we wel voor het kipfilet, we hebben er ook de liefst varkensvlees en echt gewoon als het bij ons gescreend wordt. En het voldoet niet aan wat ik wil verkopen, dan doe ik het ook gewoon niet verkopen. Nee. Die komt er ook niet in. Nou, hier zie je een prachtig stuk vlees. Wat is dat nou? Welke gedeelte van een koe, begrijp ik? Ja, dat is een stuk van een varken. Dat is van, dit is van een varken? Ja, aan de linkse kant zie je de toren. Dus in jouw rechterhand? Ja, rechterhand, dat is het rund, dat is de côte à l'os. Een van de meest verkochte stukken vlees. Dat wordt allemaal 10 dagen minimaal gerijpt. We mesten af dat we een klein randje vet hebben. We slachten eigenlijk uiteindelijk alleen maar vrolijke dieren, omdat die gewoon malser zijn. Fijner van textuur en beter van smaak. Ik wil vet hebben. Vet en fijne textuur geeft goede smaak. Links heb ik dan een stukje tomahawk pork. Dat is van hetzelfde stuk vlees, maar dan van het varken, dus ook de liefvarkensvlees. Het vlees bevat meer intramusculaire vetten, wat tussen de spieren vet zit. Wat je een bite eet, wat dat gewoon lekker smakelijk is, wat dat echt gewoon sappig blijft. Dat is ook heel belangrijk. Ja, en op zo'n manier proberen we door te profileren in de markt eigenlijk. En daar hebben we natuurlijk allemaal verschillende marinades op. Ik heb recent ook allemaal opnames gedaan bij Jens TV. En dat was in principe echt om puur om de transparantie te laten zien aan de mensen van de slager wordt altijd geassocieerd van iemand die alleen maar koeien slacht. Nee, we zijn food specialisten geworden. En dat draag ik ook uit en daar probeer ik ook gewoon mijn ambacht mee te versterken. En, dus eigenlijk is slagerij, dat is niet alleen een vak, maar dat is ook een ambacht. Het is een ambacht. Ja. En dat is echt gewoon, ik heb daar heel veel teksten van en heel mooie boeken trouwens. Ik heb hier een boek van de slachtvisite. Ik heb mijn hakmes meegenomen, we kunnen er zo aan beginnen. Ja, ja. Dat, en hoe oud is de hakmes? De hakmes is ongeveer ik denk dat het ongeveer 50, 60 jaar oud is. Oh ja. En wat is nou daar bijzonder aan dan? Dat is bijzonder omdat het al hierin voelt, in het handvat. Dan kun je voelen dat er mee gewerkt is. Okay. En dat is gewoon, dat komt niet zo, want tegenwoordig zit allemaal veel kunststof handvat, maar dit staat naar je hand. Ik werk daar zelf ook regelmatig mee. Ja, dit is echt gewoon, dit is ambacht. Dat ik dit in mijn hand heb, dat ik dit is kort bij mijn hart, dit is mijn gevoel, dit is mijn ambacht. Ja. Hier leef ik voor. Ja, even voorzichtig wegzetten. Ja, precies. Geen put en slaan, die is scherp. Ja. En natuurlijk de slachtvisite, boeken dat ik allemaal koop. Een beetje voor de camera. Ik verzamel heel veel, echt, dit is een boek dat recent uitgekomen is. Over alles, een stukje over de meesterslager. Daar kom ik later nog terug. Ik zit volop in mijn opleiding voor meesterslager. Dat is het hoogst haalbaar dat ik kan halen in mijn vak. En daar heb ik van het jaar mijn laatste toetsen voor. Ik ben van vorig jaar studeren, dat is echt, maar daar kom ik nog op terug. Dat is echt iets heel bijzonders. Ik ben de eerste en de enige provincie Zeeland dat op het moment geselecteerd is. Dus ik moet alles op alles zetten om dat te halen.
Dus ja, dat echt de pure ambacht, de beleving ook allemaal. Maar daar kom ik nog een keer apart voor terug. Dat is ook iets heel moois om te vertellen. Ja. We zijn natuurlijk altijd bezig met boeken, dingen verdiepen. We doen ook een slagerij trainingsjournaal elke week. Dus ik ben er altijd te vertellen en dat probeer ik altijd actief. En hoe kunnen ze dat dan bereiken? Gaan ze dan gewoon naar jouw Facebook? Naar mijn Facebookpagina en op onze website. En ik doe elke week, en dat is eigenlijk ontstaan doordat het vorig jaar met de kerst ook altijd een open huis. Ik probeer altijd met klanten samen alles te delen. En ook gewoon heel veel te laten zien. En vorig jaar zat mijn kerst open huis met de corona natuurlijk, dat ging gewoon niet. En ik zat al te verzinnen, wat moet ik dat doen? En dan ging ik een culinair consult doen en dan kwam er het ook niet. En elke keer als ik iets verzonnen had en dacht van dat is het, dan werden de regels bijgesteld en dan ging het niet. Maar we zaten te eten s'avonds en één keer was de Sinterklaasjournaal. Ik zeg tegen Marloes, ik zeg dat is het. Ik zeg slagerij trainingsjournaal. En op zo'n manier is dat ontstaan. Ja. En dat doen we elke week en ik heb nog nooit geen week gewoon dat ik teksttekort gehad heb. Ja. Ik heb elke week iets anders verzonnen en geweldig om te doen. Ook verschillende keer een blooper meegemaakt, dat ik dingen mislukken ook allemaal. Maar die bewaar die komen ook zeker nog een keer live in beeld. Ja. Dus ja, op zo'n manier ook. Ja, ik ben gewoon wat dat betreft, ik heb heel veel mooie collega's waar ik heel trots op ben, waar ik heel goed contact mee. We zitten ik zit in Nederland, ik zit in België, ik kom overal, ik kom in buitenlandse beurzen allemaal, probeer zoveel mogelijk te bezoeken. Dat eigenlijk overal, iedere Smoky Goodness, Jort Althuizen. Dat is echt een vriend van me en ik heb op een workshop gevolgd, regelmatig contact mee, superleuke dingen. Die is net zo gek als mij. Als die gek is, dan leven we niet. Maar dus, jullie zijn eigenlijk gewoon mensen van de praktijk. Ja, klopt. Dus gewoon uitproberen en dan ook delen met een andere slager. Klopt, ja. Ik heb gewoon met een stuk of 6, 7 slagers gewoon regelmatig contact met een appgroepje. God, ik heb dit gemaakt, ik heb dat geprobeerd, dat moet je proberen, dit moet je proberen, dat is gewoon leuk. En we zijn geen concurrenten van elkaar, we zijn conculega's. Collega's, ja. Zo moet je het gewoon noemen. Ik zie ook niemand als concurrent, want iedereen doet het op zijn eigen manier. Ja. Elke klant gaat en staat waar hij wil. Hè. Maar aan de andere kant is gewoon, er is gewoon heel grote dingen bij ons en dat is het respect voor de dier en dierenwelzijn. Ja. Dat is bij ons, maar dat zie ik ook bij mijn collega's, dat bij iedereen is dat de hoogste prioriteit. Ja, ja. En daar ben ik heel trots op en dat durf ik echt te zeggen. Er zijn natuurlijk in het slagersvak heel veel negatieve dingen geweest. Ja. Nu is het heel positief het licht. En waarom? Omdat je ziet met de corona, willen mensen gewoon gezonde voeding, ze willen een maatschappelijk verantwoorde voeding hebben, ze weten waar het vandaan komt. Dus er liggen hele unieke En ook belangrijk is dat ze ervoor willen betalen. Dat klopt. En ik hoop, nu zie je ook de prijs van het varkensvlees, van het rundvlees, zie je oplopen. En ik hoop dat het ook zo blijft, want wat is Jan? Op lange termijn, de varkenshouder, de rundveehouderij, dat is een sector waar enorm slecht betaald is. En dat is gewoon heel zonde. Heel die landbouwsector, daar moet gewoon een fatsoenlijke prijs beoordeeld worden. Ja, en dat wordt het gewoon niet. En dat vind ik gewoon heel erg jammer. Ja, ik snap, want die mensen die hebben ook hun kosten, die moeten een gigantische investering doen. Ja. En ik hoop dat het ook zo blijft. Want dan blijven we als vakman, als ambacht, blijven we ook een goed stuk vlees houden. Ja. Wanneer de kostprijs te laag moet worden, dan wordt het een goede bevoeding. En ik ook bij onze beesten ook. Ik leg zelf ook graag in een droog bed en dat is voor mijn koeien precies hetzelfde. Die moeten mooi in stro liggen, er moet een goede ventilatie in de stal zijn, in de winter moeten ze aangename temperatuur. In de zomer moet ook zeker een aangename temperatuur zijn. Als het buiten 40 graden is, een koe kan ook zweten. Nou, dan moet je zo de verkoeling in de stal, die aan die beesten kunnen beschut zetten. Ja, en geen stress, hè? Geen stress, dat is een hele slechte factor. Ja. En dan bij de mensen precies hetzelfde. Precies. Als de mensen stress krijgen, dan beginnen ze te weten, dan beginnen ze ook raar te doen. Hè. Maar zeg jij dan ook, die koeien, dat zijn mijn atleten? Absoluut. Die moeten goed drinken, die moeten klopt. goed eten. Die 300, ik zeg altijd van, er komen sommige mensen die vragen, de winkelklant, die komt binnen, die zeggen, God, heb je daar nooit geen moeite mee dat je nu een beest gaat slachten? Een beest van jezelf, daar heb je er zo lang voor gezorgd dat je zegt, nee, daar heb je geen moeite mee. Want, vanaf dat beest geboren wordt, tot en met dat hij geslacht wordt, houden we daar heel secuur en als topproduct met om. Want het is een dier is een dier. En veel mensen zien een dier als een product, maar we maken van een dier een product. Ja, maar dat is vlees. Is een dier. Nee. En met dat motto, dat staan we heel daarvoor. Heel goed, maar we gaan even kijken. We hebben hier nog een foto van een van jouw culinaire producten. Wat is dit? Ja, dit is een O4. Daar heb ik een aantal jaren geleden ben ik daarmee begonnen. Dat is eigenlijk een hele outdoor cooking, outdoor barbecue. En er wordt steeds meer gedaan. En nu zeker iedereen de Green Egg en al zulke dingen. Dit is weer een andere vorm. Ja. Het is een open vuur, je kunt er gigantische leuke dingen mee maken. Dit is een varkensripstuk, wat ik zelf heb ontwikkeld in eigen creatie. Daar heb ik een laag spek opgezet. Daar heb ik er verse kruiden in gedaan, takrozemarijn, een beetje tijm. En dan ga ik er op een direct vuur, dan ga ik dat op een lage temperatuur, slow cooking, ga ik dat dan weer afmaken. En daar ben ik er gewoon echt de hele avond mee bezig. Ik heb er nog verschillende producten zelf mee ontwikkeld en geprobeerd. Ja, geweldig ding. En dat ding, dat zeg je gewoon altijd op speciale gelegenheden. En dat is
altijd succes. Helemaal goed. De volgende foto alsjeblieft. Kijk, hier Ja, heb dit je ook is een... onze toonbank. Een Ja? stukje van, Dit is dus een Schoondijken, hè? dat is gewoon dijken, dat is bij ons een zaak. Ik heb hier altijd wisselend, elk seizoen gaan we wisselen. Dus nieuwe producten maken, kijken wat voor nieuwe smaken er op de markt zijn. Ik maak heel veel dingen maak ik zelf, ik werk vaak met enkelvoudige kruiden. Daar ga ik zelf mee in basis beginnen, ga ik zelf een aantal dingen naar toevoegen. Wat ik zelf met mijn gevoel combineer. Want ik vind zoet en zout vind ik lekker, dan ga ik daar eens mee combineren. Dan ga ik een bierpekel maken. Ik ben er altijd aan het denken, mijn kop staat nooit stil. Ja. En ik praat van ik wakker word totdat ik naar mijn bed ga gaan praten. En achter 5 minuten dan slaap ik. En dan, Ja, zo werkt het en dan hè? gaan we gewoon door. Maar Ja, volgende. het ambacht is gewoon echt top. Kijk, hier is een volle glorie. Ja, dat is bij ons in het atelier. Dat is echt van achter. Oh, dat is dezelfde bijlas die je daar... Ja, hier hangt hij. Dat is mijn show bij. Dat is echt de nostalgie spat eraf. Ja. En dus in principe, met dit ook hier van achter wordt eigenlijk alles gedaan. Dus we krijgen echt onze dieren binnen op echt de halve varkens, de hele koeien. Op kwart is dan binnengekomen. Ja. Hier zie je dan ook bij die vorige foto Herman, zag ik. De blijker. Herman de Blijker, ja. Die ken je persoonlijk. Die ken ik persoonlijk ontmoet op een beurs ook allemaal. Dat is ja, wel een heel bijzonder iemand. Echt gewoon recht voor je rap. Ja, die is recht, ja. Echt super goede vakman. En En heel mooie dingen. Ik zie dan slachtvisite, vleesbijbel. Ja. Ambachtelijk culinair, geweldig. Het zijn eigenlijk allemaal boeken, ik heb er een hele bibliotheek van en dat wil ik ook gewoon, vind ik gewoon super leuk. Ik zit er heel veel te lezen, ik ben altijd op zoek naar nieuwe dingen. Er staan soms hele leuke ambachtelijke dingen in, wat dat jaren, misschien 30 jaar niet gemaakt is, ga ik proberen na te maken. Want stroopvet is zo'n artikel, dat kun je nergens meer krijgen, ik maak dat nog zelf. Echt waar, joh? Dat is echt door de echte ouderwetse dingen. Nou, er zal veel kijkers die zullen zeggen van... Absoluut, absoluut. Kijk, dat is van... ja, dat staat hier ook een beetje uitgesteld. Kun je even Precies. toelichten waar we hier zien? Ja, dat is in principe eigenlijk, ik zie aan de linkse kant zie je mijn stoppers. Dat is eigenlijk om de worsten te maken. Dan hadden de degen door de worsten gestopt, noemen ze dat. Ik heb hier aan de rechtse kant staat mijn de US Berkel, dat is mijn gehakt molletje. Dat is nog van de vorige einde van de inventaris. Dat is een US Berkel, dat is echt antiek, dat is echt geld waard. Want ik ga daarnaast ook nog een beetje slagerijmuseum begin van het jaar. Dus dat komt er ook nog aan. Maar dat molletje is 60, 65 jaar oud. Dit is hier linksonder of rechtsonder, dat is het gehaktmolletje nog van mijn opa van de boerderij, van echte huisslachting, zoals de vroeger bij mijn opa. Weet je dat wij vroeger ieder jaar een varken slachten in november? Ja? En ik heb daar echt uren aan staan draaien, hoor. Ja, klopt. En daarvoor is dit boek hier, Slachtvisite. Ja? Dat is nu recent in december uitgekomen, maar dat is echt gewoon superleuk. Dat is echt gewoon zoals het vroeger ging. Dus, en dus nu, omdat het ambacht zo in is, wil ik daar ook zeker iets mee gaan doen. En vandaar dat ik ook eigenlijk, deze opname is een klein beetje gewoon mooi om de transparantie te laten zien aan mijn klant. Van God, wie je zijn, wie ik ben, waarom ik het doe. Kijk, hier staan nou 2 atleten. Hè? Dus jij bent de rechtse, dan degene die de koeien fokt. Ja? Dat is het. Dat is bij mijn oom op de boerderij. Bij jouw oom? Ja, mijn oom. En waar is die boerderij? Heile, bij Sluis. Bij Heile bij Sluis. Die is inmiddels gepensioneerd. Oh. En jammer genoeg, maar goed, daar is overal tijd van. En waar haal je nou je koeien vandaan? Ja, die haal ik bij de firma Heijsels, Patrick Heijsels, die ken ik goed. Ik heb even gezocht van wie kan die veestapel overnemen, wie kan het gaan verzorgen. Zelf heb ik er geen tijd voor, want dat is hetzelfde als ons eigen bedrijf, het is een vak. En beesten afmesten, daar moet je gewoon echt elke dag bij zijn. En we uitlaten zelf kalven. En hoe oud is zo'n koe nou? Dit is een rund, dat is een Adagio, dat is van een hele goede stier. Dat is echt een van mijn toppers die we ooit gehad hebben. Ja. Dat is rund van een 4,5 Maar jullie hebben of jouw oom, die had zelf een stier ook? Ja, wij hebben jaren gewerkt met een eigen dekstier, maar daar zijn we van afgestapt. En waarom zijn we daar van afgestapt? We slachten alleen maar vrouwelijke dieren. Ja. Vrouwelijke dieren die 1 keer gekalfd zijn. En als je met je eigen dekstier werkt, heb je 50% kans. Ja. Dus als je er veestien geboren wordt, dan kan ik niks meer doen. En nou is de KI dan? Ja, en dan werken we met kunstmatige inseminatie. Ja, maar we gaan er nog een stapje verder in, want dan werken we met gezakt sperma. Gezakt sperma wil zeggen dat het allemaal geselecteerd wordt op vrouwelijke dieren. Dus 90% van de kalveren die geboren zijn ze al worden, zover? die zijn vrouwelijke dieren. Okay. En daar hebben we jaren echt succes mee gehad. En vandaar zijn we er ook volop mee, succes mee geworden. En ontzettend leuk, heel veel dingen geleerd, heel veel leergeld betaald, vooral de eerste. Tuurlijk. En nu zitten we toch met 90 dieren. Ja. Daarnaast heb ik nog een 20 Black Angussen gekocht, bij de familie Voogd uit het regiment. En dat heb ik geprobeerd en dat was ook een succes. En dat is ook gewoon een beest dat heel kort in de natuur leeft. Hè. Ja. Dit is een ras, is een Belgisch blauw.
Belgisch blauw is net iets anders om af te mesten. Oh ja. Je hebt echt een luxe, dat is echt een luxe dier. Die Ja. moet gewoon mooi blank strooien, die moet goed verzorgd worden, die stelt meer eisen als zijn voeding. Ja. Is niet zo sterk als een Black Angus. Black Angus is echt een beest dat in de natuur kan overleven. Ook in de winter kunnen ze in principe buiten zijn. Ja, en hoeveel koeien slacht je nou zo per jaar? Ik slacht ongeveer rond de 30, 35 koeien ongeveer. Oké. En dan meestal van gemiddeld. Dus één keer in de 14 dagen ja, zo'n beetje? nu op het moment, na de corona, tenminste, dan zien we dat we toch bijna elke week rond hadden. Ja. Dus dat is best wel, nu vorig jaar heb ik het Maar- in de maar- 50 ja. geslacht. Maar lever jij nou ook aan andere instellingen als Nee. eigen klanten? Nee. Je hebt alleen maar eigen Ik klanten? heb alleen maar aan mijn klanten, ja. Maar die komen dan toch ver uit België en uit... Wij komen, we zitten in de streken ongeveer vanaf Knokken tot aan de Neus, dat is ons werkgebied. Oh ja. En ik lever nog in één restaurant. Oh. En in principe, dat doe ik bewust niet. En ik ga eerlijk zeggen waarom. Ze willen niet entrecote zijn, ze willen biefstukken en de rest kun je aan je eigen klant verkopen. En ik vind, als u op een biefstuk komt en zegt, kijk Jan, ik heb hier een mooie biefstuk, die heb mooi afgemest, daar heb ik voor gezorgd van, kijk, dit wil ik aan jou verkopen. Ja. En in principe, ik heb gehad, de klant in mijn restaurant belde, ja, ik wil 40 entrecotes hebben. Ja, ik heb ze, maar ik verkoop ze niet. Ja. Ja, maar ik hoef geen korting. Ja, dat maakt me helemaal niks uit, Nee, man. nee, Ik gewoon- verkoop ze niet, want ik wil mijn entrecotes aan mijn eigen klant verkopen. Ja, die vent die was kwaad. Maar Ja. daar word ik echt die warm koud van. Dus want ik- behalve dat je de koeien goed moet verzorgen, moet je ook je klanten Klopt, de herenprijs geven van je vlees. Klopt. Dus als ik met kerst slacht me meestal 2 dieren. En dan, en dan gaat dat echt al het uitsnijden ben, dan zeg ik, oh ja, dit stukje vlees. En dan moet het nog besteld worden. Hè. Dan zeg ik, oh, dat is voor mevrouw die en dat is voor meneer die. En dan leg ik al weg. En die klant heeft nog niks besteld. Hè. En dan, als ik dan aan het uitsnijden ben, dan meestal gebeurt dat al 14 dagen van tevoren. Ja. En dan leg ik dat allemaal weg. En ik weet dat precies. En dan gaat ik inderdaad gewoon weg op die dingen. Ik weet precies van rollades, oh ja, die moet dit hebben. Ik kan de bestelling van de mensen, de kerstbestelling, die kan ik van sommige klanten zo uit mijn hoofd. Kan ik Oké. ook, Goed, echt, maar we hebben nog een ander chapiter. Dat is behalve koeien hebben we ook nog een aantal hier apparatuur staan. Vertel. Dat klopt. We zien hier al een mooie foto met een Klopt, molen dat op is, de achtergrond. ja, dat is eigenlijk mijn grote trots wel iets, hè. Dat doet me geen zin. Hè. Maar ik heb natuurlijk nog een passie, hobby's, tijdtekort. Altijd ja, mijn trekkers. Mijn trekkers is eigenlijk een hele grote liefde voor, net zoals voor mijn slagerij eigenlijk. En waarom nou John Deere? John Deere, dat is Dus gewoon... de kleur. Ik weet dat de kleur, dat is een bepaalde chemie. Oh, Ik ja. vind altijd, als je John Deere hebt, dat is als u kijkt in de historie van John Deere, ik heb hier het boek mee, de Big Ja. Book of John Deere Tractors. Dat is een legende geweest. Die John Deere is van 1837, in Waterloo Boy, dat was de eerste John Deere trekker. Er zit een hele historie achter. Die man is wereldwijd bekend geworden. Hij is nog steeds een van de meest innovatieve trekkerproducenten en trekkermachines ter wereld. Dus echt wel, dat is voor mij eigenlijk een voorbeeld. Maar goed, ik ben eigenlijk weer begonnen dat ik 5 jaar was. Dus ja, toen wist ik niet precies wie John Deere was. Ik vond dat gewoon mooi. En daarachter natuurlijk heb ik weer iets nieuws. Dat is een kar dat ik gekocht heb. Dat is een eigen creatie ook. En dat is de John Deere Food Tracker. Ah. De Food Truck en een Food Caravan en een Food Truck. Maar dit is een Food Tracker. En zo introduceer ik hem ook. En dan ga ik echt straks ja, speciale dingen mee doen in combinatie met mijn nog 4. Ik heb nu al 3 partijen ervan verkocht. En ik ga volgend jaar proberen op de John Deere stand in Hannover ermee te staan. Dan komen echt gewoon echt de John Deere vertegenwoordigers, dealers op de hoogte staan. Dan ga ik een speciaal concept op bedenken. En dan komen de mensen kunnen aanschuiven aan die tafel. En dan ga ik daar de barbecue op serveren. Echt waar, joh. Dus ja, Dus je ik gaat echt naar de mensen toe met die trekker en die Ja. kar en dan... Ja. Kijk, hier heb je er 3 op een rijtje. daar zitten 3 op een rij. Ik had, dat is mijn kleintje, ik had de 3640, die tweede, die heb ik erbij gekregen, die heb ik ook gekocht. Die heb ik inmiddels ook weer weggedaan. Daar heb ik weer een andere voor gekocht, dat is deze, hier in de 3030. Oh ja. Dat is weer een nieuwe een ander type. Maar hoeveel trekkers heb je nou momenteel dan? Ik heb er nu 2. En welke dan? De 16? Ik heb deze en ik heb de 31, maar daar heb ik nog geen foto van. En dat is die. Oh ja. Dat is het kleine model. En daarachter staat er een 6215. Dat is een heel mooi type. Dat is echt, daar ben ik ook helemaal idolaat van. Dat is fantastisch. Dat was net nieuw, want dat was heel erg mooi. Dat is, deze foto is gemaakt voor de Landbouwdagen in Schondijken. Daar ben ik ook zelf de oprichter en de voorzitter van. Oké, ik denk dat we daar ook een volgende foto van hebben. Ja, klopt, hè? ja, ik weet niet, er zit geen foto van bij. Denk ik. Nee, dat van de Oh nee, is van de brandweer. Nee, Ja, maar die vertel komt zo eventjes over Schoondijk en En over de... dat was eigenlijk van de firma Vervaat. Die moest een nieuwe trekker afgeleverd naar de klant. En die kwam eerst naar Schoondijken. Splinternieuwe trekker. En dan mocht hij de maandagmorgen die af gaan leveren. Maar even, Dus ja. even over de Schoondijken, dat gebeuren daar. De landbouwdag is eigenlijk ontstaan. Ja, landbouw is natuurlijk een grote passie van mij. Een hobby. Dat was En, ook vroeger een ding, de toch? praktijkschool. En daar wil ik iets vertellen, want daar ook is het ook ontstaan. Ja. Kijk, ik heb hier het wassende graan, dat is een boekje.
Dat is van de Landbouwpartijschool, dat is gereden. Dat is echt 1999 is die dit gaan. Dat stond internationaal stond dat bekend. In de landbouwscholen van de mensen van over heel de wereld zijn die geweest om dingen te leren. Vooral ook het buitenland, het bij hen ook allemaal echt super mooi. Mijn vader, die staat hierin. En mijn vader heeft eigenlijk gewoon de passie. Kijk, mijn vader staat hierin zitten. Mijn vader is altijd monteur geweest. En die heeft al dat materiaal onderhouden en ook weer nieuwe dingen ontwikkeld. En daar heb ik gewoon de liefde voor de trekkers is daar ook ontstaan. En ik was toen 5 jaar en ik moest er altijd gaan zien. En deze, dat is mijn Ford, dat is mijn eerste trekkertje. En dat heb ik gekregen van mijn vader. Dat is, voor mij is dat ontzettend veel waard. Dat, Ja, want Ford, dat was blauw, hè? Ford is blauw, ja. Ja. En nu is het nu Holland, maar het is nog steeds blauw. Ja. Dus ik heb dat gekregen van mijn pa. En daar heb ik op de liefde voor staan. Ik heb daar vroeger ook, dan was ik naar de trekkersshow en dan ging mijn pa, die bracht mij daar met de auto ook aan. Dan ging hij me ophalen. Ja, echt af en toe werd hij horensdol. Maar dan moest ik weer naar Kloosterzande naar de trekkersshow en dan had hij daar helemaal geen zin in. En dan moest hij mij de zondagmiddag naar Kloosterzande brengen. Ja. Echt, denk maar. Nu ziet u ook wel dat ik er nog heel fanatiek bij ben. Ah, ja. En dat vind ik ook wel heel erg mooi. En mijn vader ook, die interesseert ook de techniek. Mijn zoon die gaat nu naar Dronten, naar de HAS, de Hoge Agrarische School in Dronten gaat hij volgen. Ja. Dus ja, die is ook net zo bezeten. Ik deel mijn passie en mijn hobby samen met hem. Die wordt dan jammer genoeg geen slager, maar ja, goed, dat is dat zo. Ik heb hier een aantal modellen mee, wat voor mij spreekt. Ik heb hier de John Deere, dat is in principe mijn hoofdmerk, waar ik echt heel veel van weet en van doe. Maar daarnaast heb ik ook nog Fendt. Fendt is ook een heel toonlijk merk. Dat is meer Duits, dacht ik. Hè? Dat is meer Duits. John Deere is ook Duits, dat is Mannheim. Dat is Markt Oberdorf. Fendt is net iets verder in techniek. De laatste nieuwe techniek, wat er allemaal gebeurt in die wereld. Echt precisie landbouw, GPS, ook allemaal vario, grip. Ja, die ontwikkeling staat niet stil, hè? Nee, klopt. Super mooi. Ik heb er ook mee gereden. Oudenaarde is altijd beurzen, daar ga ik naartoe. Dan heb je zo'n ding gereden en dan komen de godjongens. In 1942, ja, dat zeg je ook niks natuurlijk. Nee, maar dat is een van de nieuwste fans ook allemaal, daar hang ik dan mee in. Ja. Ja, wat kost dat ding? Ja, dat ding kost gewoon €413.000. Dat is Echt waar, jong? ongekend. Dan denk ik, En hoeveel pk is je dan? dat is 420 pk. Serieus, joh? Ja, dat is echt ongekend. En dan moet je dat weten, ik ben dan ook heel fanatiek en ik verzamel daar bladen van, ik ben erop geabonneerd. Dit is een trekker, een speciaal echt een blad. Dat heb ik nu, dit is hier nummer 380. Ik heb ze allemaal vanaf het eerste nummer vanaf 1988. Dat gaat allemaal netjes als ik ze gelezen heb in mijn kast. Agritoy, dat is echt een blad voor de miniatuurtrekkers ook allemaal. Trekkerjaarboeken. Ik verzamel ontiegelijk veel folders. Ik ga beurzen af. Ik heb duizenden folders liggen. Dat echt wel. Dit is gewoon vanaf mijn 5e jaar. Ja. En dan kom ik thuis van de show en dan ga ik dat allemaal op het type leggen. Dus in principe, kijk, ik heb hier bijvoorbeeld ik heb een volle Fendt mee. Ja. Ik heb hier folders van 1989. Ja. En dat verzamel ik allemaal. Dan kom ik dan thuis weer van een show. Dan ga ik weer de laatste nieuwe types er weer achteraan voelen. Hier, dit is een folder. Wat dat echt... Gewoon hier leggen. Ja. Dit is hier een folder. En deze, kijk, deze ook. Er werd overlast op Facebook. Er is een enorme handel ook in. Daar werd gewoon €75 voor geboden. Ja, echt ongekend hoeveel geld dat daarin omgaat. Oh ja, Ja, joh? ik had dat nooit gedacht eigenlijk. Nee, maar dat weet ik ook niet. dat, dus ja, ook de technische dingen, dat vind ik gewoon ook allemaal schitterend om te laten zien. En ik ben er altijd mee bezig. Ik ga naar Brussel en naar Hannover gezeten. Ja, En ik Simon vertel Parijs. het, ja. Maar Ja. dat is ook eens goed, dan kom ik ook met de koeien in aanraking. Dus ja, in principe, ik kan het heel mooi met elkaar verbinden. Dus wat dat betreft, ik ben een heel rijk en gelukkig mens. Ja, ik zie Want als ik iets kan doen, dan kan ik er gewoon naartoe gaan, zonder dat dat er maar... Ja, want je doet nog meer. Want, ik heb nog een hobby. Nog een hobby, de brandweer. Nou ja, het is... S'nachts, dan slaap ik meestal, maar ik dacht, dan moet ik iets verzinnen voor s'nachts, want dat is niks te doen eigenlijk. Ja, dan ben ik bij de brandweer gegaan. En waarom? Ja. Kijk, hier heb je een mooie foto. Dat klopt. Waarom ben ik bij de brandweer gegaan? Ja, waarom ben je bij de brandweer gegaan? De brandweer heeft mij altijd getrokken. Waarom? Ik vind dat je iets kan betekenen voor iemand anders in een benarde situatie. Dat is heel mooi. Wanneer je hulpverlening gaat doen, ik ben er nu 23 jaar erbij. Bijna 24. Het is ontzettend mooi wanneer je mensen gaat hulpverlenen met ongeval, met brand, verbranding. Ik heb al heel veel gezien. Ik ben dan nog niet zo heel oud, maar ik heb wel al heel veel gezien. Ja, ik heb al verschillende situaties mensen kunnen redden. Ja. En dat is heel erg mooi en ik wil ook iets doen voor de maatschappij. Ja. En daarom zit ik ook bij de brandweer. En het is heel mooi, het is ook een vak. De mensen in de brandweer komen allemaal je krijgt een keer je hoofd van, een centje bijverdienen. Als je over zulke dingen brandweer een centje bijverdienen, jongens, daar moet je over praten. Als je het per uur rekent, dan maar je moet er geld bij. Hulpverlener, dat zit in je geen en zo word je geboren. En je wilt er iets gewoon voor doen.
En hij ziet wat voor, we zijn natuurlijk, ik ben vanuit Schondijken ben ik begonnen. Dat was echt een brandweerpost in Schondijken. Dat is nu door reorganisering is dat allemaal veranderd. En nu zit ik in Oelsburg, Stampershoek. Het enige nadeel is dat ik mijn pieper afhaal s'nachts, dat ik echt eerst naar Oelsburg moet rijden en dan pas kan opstappen. Dus ja, dat is wel een nadeel. Dat is echt wel af en toe frustrerend, omdat je heel veel dingen mist. En dat, we zijn binnen 3,5, 4 minuten zijn we vertrokken, ook binnen de nacht. Ja. Er is geen één voetbaltrainer die binnen 3,5 minuten speelt op het veld heeft aangekleed en al. Maar wel bij de brandweer. Wel bij de brandweer. Ja. En we zijn daar nu met een groep van 35 mensen. En allemaal vrijwilligers. Een aantal mensen die ook wel beroep zijn. Ja. Maar heel fanatieke club. Echt waar, elke week doen we normaal gezien onze oefening. Ja. Dus dan hebben we het over brand, dan hebben we het hulpverlening, dan met de hoogwerker. Echt schitterende dingen ook allemaal. Ja. Maar je bent er ook een keer voor beloond, hè? Ik ben ervoor beloond, ja. Ja, klopt, want ik zie hier een foto. Dat was echt met, wel een verrassing. ja, Want vertel. vorig jaar toen werd ik voorgedaan voor een koninklijke onderscheiding. 2020. Ja. januari 2020, in 23 jaar brandweerdienst. Ik had dat nooit verwacht, een keer gezegd. Nee. Dat ik heb altijd gedaan dat, met de beste inzet en heel veel cursus voor gevolgd. Zelf cursus gegeven. Ik ben nog altijd best wel fanatiek. Ik doe dat heel erg graag, ook kennis delen met jongens. En dan de koninklijke onderscheiding voor krijgt, dat vind Met ik de burgemeester. zeer erkentelijk voor. Marga Vermu, ja? Ja, absoluut. En we hebben natuurlijk een prachtige burgemeester wat dat betreft. Die staat ook echt gewoon midden in de samenleving. Ja. En die is ook heel kort betrokken bij de brandweer. We komen elkaar ook dikwijls tegen in het veld op een, En kijk, zij is natuurlijk wel de opperbevelvoerder van de brandweer en politie. Ja, Dus altijd echt, nee, net als afgelopen tijd dat er pas de serieuze zaken hier zijn. Ja. Ja, dan komen we regelmatig elkaar tegen in het veld. Ja. Ja, dan is het niet zo'n leuke situatie. Nee, Maar goed, nee, dat klopt. dan ken je elkaar wel. Ja. En je kunt op de goede tijden, dat is iets heel moois. Ja. En daar ben ik bijzonder trots op en daar ben ik echt Nou, daar terecht. geniet ik van. En aan de andere kant ook voor mijn collega's. Dat is echt gewoon iemand, je krijgt niet zomaar 1 of 2 jaar erbij zit in echt een lang dienstverband. Maar in benarde situaties, dan ben je ook voor elkaar. Ja. Je weet precies dat elkaar redt. Ik zou het niet willen missen. Nou Peter, ik begrijp het jongen. Zullen we het daar een beetje bij laten? Oh Jan, maar ik was er lang niet uitverteld. Joh. Ik heb Nee, nog van maar dan alles kom ik te een keer vertellen, terug, joh. Zullen we dan een keer in mijn eentje op pad gaan? Dus misschien een andere misschien wel goed. aflevering maken. Misschien wel een goed idee, want ik heb er van alles te vertellen. En Ja. ik vind het gewoon leuk, ik vind het gewoon mooi om dingen door te geven, mensen met elkaar te verbinden komen. Ik zit sinds een paar jaar ook bij de Rotary Club. Dat is ook zoiets, ben ik ook voor gevraagd, God, wil je dat gewoon doen? Ja, wil je dat gewoon doen? Ik had er altijd een bepaald beeld bij. Ja. Maar aan de andere kant, als ik zie wat dat voor de wereld kan betekenen, ja, datzelfde bij een brandweer. Het is iets wat overal ter wereld hebben ze hulp nodig. Ben je bij een brandweer of je kunt heel veel dingen voor elkaar doen. Hè. Ja. En dat vind ik het mooi. Je wil iets betekenen in de samenleving en je wil voor iemand staan. Ja. En dat vind ik ook altijd een motto. En jongens, je kunt heel snel in de ellende zitten, maar zorg dat je er bent op het juiste moment voor iemand. Ja. En dat is mooi. Dat wil ze bij klanten. Recent geleden kwam bij een klant, een man, 92 jaar, vorig jaar is zijn vrouw overleden, kom bij. Ik had het druk. Maar ik heb het altijd druk. Het maakt niet uit dat het nu zomer of winter is, of vroeg of laat, dat maakt in principe niet uit. Ik kwam bij de man de vrijdagmiddag en ik was de eerste persoon die zag, sinds de zondag. Oh. Dus ja, en ik had het sinds dat ik zeg, nou meneer, ik kan zijn boodschapjes brengen. En ik dacht, ik ga met jou eerst een bakje koffie drinken. Ik heb bij die man een half uurtje koffie gedronken. Ik had er geen tijd voor. Maar het gevoel dat ik naar buiten ging, dat was voor mij veel meer waard of het geld. Uiteindelijk is dat het leven, hè? Ja, want ik Ja. zeg, geld is een middel om een doel te bereiken, maar geld is niet zo belangrijk. Nou, in ieder geval de passie die spat er vanaf. Hè? Ik wil een heel mooie slag, daar wil ik mee afsluiten. Ja, ga Ik je zeg gang. altijd van, wie ben ik, wat doe ik en waarom doe ik het? Ik zeg altijd, ik heb een slogan bedacht, of mijn gevoel laten denken. En ik zeg altijd, van puur natuur, van in, om en rond de schuur. En al dat het leeft, bloeit en groeit, daar maak ik een heel mooi product van, met liefde en ambacht en passie. Geweldig. Dankjewel. Nou, dankjewel voor je komst en voor je tijd. Dan ga ik nu de kijker Graag gedaan. bedanken. Nou, beste kijkers, de passie die spat hier van het scherm af. Hè, bij jullie tenminste thuis, denk ik. Maar in ieder geval in de studio, in het Ledeltheater wel. Bedankt voor het kijken. En Peter, nogmaals bedankt voor je komst en je enorm passionele toelichting. Ja, Proost, hè? dankjewel, dankjewel. Oké, proost. Op de volgende. Op de volgende.